Hallo beste vrienden, dat de Heilige Geest, de Geest van de levende God, met jullie allen kan zijn. Of beter gezegd, ik wil niet dat Hij alleen met jullie zal zijn, maar dat Hij binnenin jullie kan zijn. Want dat is zijn voorstel voor u, voor diegenen die dorst hebben. Voor diegenen die dorstig zijn, die dorstig verlangen naar de levende God. Ik was een aantal opmerkingen aan het lezen. En een van die opmerkingen trok heel erg mijn aandacht. Wij begrijpen het. Dat de mensen hun ideeën, hun gedachten delen en volgen. Want een ieder is verantwoordelijk voor zijn eigen leven. Alleen dat in een van die opmerkingen stond er het volgende geschreven. Ik kan dit niet opgeven. Ik kan bepaalde tv-programma's niet opgeven. Ik kan bepaalde reality shows niet opgeven. Ik kan bepaalde films niet opgeven. Ik kan bepaalde dingen niet opgeven. Oké, geen probleem. Het voorstel van de vaste van Daniel is niet voor diegenen die al verzadigd zijn. Voor degene wiens dorst al gelest is. Voor diegenen die al gelukkig zijn met het leven dat ze leiden. Nee. Het voorstel van de vaste van Daniel is voor de mensen die dorstig zijn. Op de laatste dag van het grote feest, het feest van de tabernakel. Op de laatste dag van het feest, stond de Heer Jezus op en Hij riep en Hij zei, u die dorst heeft, kom tot mij. En de vaste van Daniel is precies hetzelfde als hetgeen dat de Heer Jezus zei op die dag. Het is om de dorst te lessen van diegenen die dorstig zijn. Als u er niet in geïnteresseerd bent, dan hoeft u niet deel te nemen. Het hangt van u af. Bent u gelukkig? Heeft u een verzadigd leven? Is uw leven zoals u wilt dat het zou zijn? Amen. Maar als u die persoon bent die dorst heeft, maar echt dorst, u verlangt naar gerechtigheid. Als u die persoon bent die in het diepste van uw ziel ernaar verlangt om de levende God te leren kennen. Want u heeft al zoveel gehoord over Hem. U heeft zelfs met Hem gesproken, maar u kent Hem nog niet. Laten we eerlijk zijn. U gaat naar de kerk, of u bent anders gelovig, u zingt, u aanbidt, u danst, u leeft, u geniet van het leven, maar u kent Hem niet. U kent de Heer Jezus nog niet. U heeft informaties ontvangen over Hem, maar u kent Hem nog niet. Eén ding is, misschien bent u die persoon. Gelijk aan die mensen, gelijk aan die fans van bepaalde artiesten. Van sporters, van zangers en etc. Die zich overgeven aan de passie van de muziek, van de activiteiten van die artiest. Maar u kent die persoon niet. U kent die persoon niet. Hoeveel jongeren hebben zelfmoord gepleegd vanwege Michael Jackson. Michael Jackson stierf. Ik wil ook sterven. Afgelopen. Maar ze kenden hem niet.
Ze stierven voor iemand, omwille van iemand die ze niet kenden. De vasten van Daniel is een onthouding. Het is een totale onthouding van informaties, entertainment. Een onthouding, een geestelijke onthouding, een emotionele onthouding. Een onthouding van alles dat deze wereld biedt. Van bepaalde praatjes, van sociale media. Waarom? Want gedurende de vasten van Daniel, dit is wat ik geloof. Ik geloof dit, daarom geef ik het ook door aan u. Ik geloof dat de Heere God, de Heer Jezus Christus, Hij ziet diegenen die werkelijk dorstig zijn om Hem te leren kennen. Hij zal zich niet manifesteren. Hij zal zich niet vertonen. Hij zal zich niet presenteren of zich openbaren aan een ieder. Nee, op geen enkele wijze. De Heer Jezus zei, wie dorst heeft, kom tot mij. Als de persoon geen dorst heeft, dan zal de persoon geen bereidwilligheid hebben om naar de bron te gaan om te drinken van het water. De persoon zal niet bereid zijn om te zoeken en te ontvangen het water dat de Heer Jezus aanbiedt. En wanneer de persoon deelneemt aan de vasten van Daniel, maar het niet met volle kracht doet, dan zal er ook niets gebeuren. Want de vasten van Daniel is een vasten. Het is een offer. Het is een offer voor iets waarvan wij erkennen dat het belangrijkste, het waardevolste is. Het belangrijkste is in het leven van de mens. Want eenmaal de persoon de Heilige Geest ontvangt, dan zal de persoon al haar problemen kunnen oplossen. Alle problemen. Innerlijke problemen. Problemen met betrekking tot het liefdesleven. Financiële problemen. Problemen in de familie. Al het andere zal gegeven worden. Maar op de eerste plaats dient de persoon de Heilige Geest te hebben. Want de Heilige Geest is de geest die de Heer Jezus begeleidde. Dus stelt u zich nu eens voor, als de Heer Jezus, de Zoon van de Almachtige God, de Heilige Geest nodig had. Hij moest de Heilige Geest ontvangen om het werk te doen dat hij deed. Stelt u zich ons dan eens voor, wiens werk totaal niet vergeleken kan worden met het werk dat de Heer Jezus deed. De Heer Jezus zei zo. U zult dit waarschijnlijk wel herinneren als u de Bijbel een beetje kent. De Heer Jezus zei zo. Er zijn ontmanden. Ontmanden zijn mannen die gecastreerd zijn. En deze ontmanden waren mensen, mannen, die gecastreerd werden om de koningen te dienen, om te zorgen voor de vrouwen van de koningen. Dus om de zekerheid te hebben dat deze mannen, deze ontmanden, niets zouden doen met de vrouw van de koning, werden zij gecastreerd om zodoende zich niet te kunnen voortplanten en om ook geen plezier te kunnen geven aan de vrouwen. Dus de Heer Jezus zei, er zijn ontmanden die uit de moederschoot zo geboren zijn. Vanwege een bepaalde afwijking, vanwege een fysieke beperking zijn ze zo geboren. En er zijn ontmanden die door de mensen ontmand zijn. Dit is het geval van deze ontmanden die vanwege een medische ingreep gecastreerd worden, zodat zij in dat geval de
koningen konden dienen. En er zijn ontmanden die zichzelf ontmand hebben, diegenen die zich geestelijk gesproken ontmanden. Ze ontmanden zichzelf emotioneel gesproken om God te kunnen dienen. Dit was het geval van bijvoorbeeld Johannes de Doper. Johannes de Doper, hij had geen vrouw. Ook Daniel was een ontmande. Hij was ontmand om de heerser te kunnen dienen, de koning in de tijd van Babylonië. De Heer Jezus, hij was een ontmande. Hij maakte zich tot een ontmande. Johannes de Doper was een ontmande. De apostel Paulus was een ontmande. Paulus had geen vrouw, hij had geen kinderen. Hij maakte zich tot een ontmande om God te kunnen dienen. Daarom dat deze mannen voorbeelden zijn voor diegenen die in het geloof leven, door het geloof leven. Maar waarom ontmanden zij zich? Ze waren het niet, maar ze ontmanden zich om God te kunnen dienen. Maar waarom? Omdat het was vanwege de grootheid van God binnenin hun. En wanneer wij werkelijk de Heer Jezus willen dienen, als wij werkelijk het verlangen hebben om ons leven op te geven, ons persoonlijke privéleven op te geven, om onze eigen plezieren op te geven, om God te dienen, dan is het natuurlijk dat de Heilige Geest zal begeleiden in deze beslissing. Hij is het die deze begeleiding geeft. Dus beste vriend, de grote mannen van God, de grote helden van het geloof, zij waren ontmand. Zij gaven hun aardse leven op om God te kunnen dienen. Wilt u een persoon van God zijn, een persoon zijn vol van de Heilige Geest? U die nu naar mij luistert, u bent niet ontmand of gecastreerd. Nee, u heeft recht op het plezier dat de wereld u biedt. U heeft plezier. U bent getrouwd, u heeft kinderen, u heeft familie, etc. Maar wat baat het u uw familie te hebben als u perfect bent en niet ontmand? Analyseer uw leven op dit moment. Als u zich ongelukkig voelt, zelfs al dat u al uw dromen heeft verwezenlijkt, is het omdat uw ziel aan het afsterven is. Ze heeft niet de juiste begeleiding. Ze heeft geen leven. Ze is niet gelukkig en ze kan niet alleen gelukkig zijn. En alleen de Heilige Geest, de Geest van God, kan ons gelukkig maken. Alleen de Heilige Geest. Dus het voorstel van de vasten van Daniel is voor de mensen die een leven willen hebben waarin het onderscheid gezien zal worden. Een leven van kwaliteit. En wanneer iemand zich beschikbaar stelt, zich voorbereidt om gedurende 21 dagen te vasten en zich te onthouden van alles wat de wereld te bieden heeft, dan zal deze persoon aan zichzelf bewijzen dat hij werkelijk bereid is om de prijs te betalen, om een nieuw leven te hebben, om de Heer Jezus te leren kennen, over wie hij zoveel heeft gehoord, maar hij kent hem nog niet. De Heer Jezus werd nog nooit aan hem geopenbaard. Dus het is voor deze mensen. Bisschop, ik heb al de Heilige Geest. Amen, goed, God zij dank. Maar ik vraag u, heeft de Heilige Geest, heeft Hij dit onderscheid al verricht in uw leven ten opzichte van hoe u vroeger was ten opzichte van nu?
Dus met andere woorden, het is een kwestie van uw leven te analyseren en te zien of het onderscheid er is. Maar bisschop, ik praat in de taal van de engelen. Dit wil niet zeggen, beste vriend. Ik praat in de taal van de engelen, ik profetiseer, ik genees, ik verricht het werk van God. Dit wil niet zeggen. Wanneer wij praten over drinken van het leven, het water dat de Heer Jezus ons aanbiedt, dan is dat iets persoonlijks, iets individueels. En ieder dient te drinken voor zichzelf. En ieder dient zijn eigen dorst te lessen. De Heer Jezus zei dat diegene die drinkt van het water dat ik hem geef, dat de Heilige Geest is, dit water, de Heilige Geest, zal in de persoon zijn tot een bron van levend water. Dus de vasten van Daniel, die aanstaande zaterdag zal beginnen, in feite vanaf vrijdagnacht naar zaterdag. Het is voor diegenen die geïnteresseerd zijn in iets meer. Het is voor diegenen die geïnteresseerd zijn en die zeggen, mijn leven heeft geen smaak meer. Ik heb zelfs de wens om te sterven. Ik heb zelfs gedacht aan zelfmoord plegen. Wacht nog even. Neem deel aan de vasten van Daniel voordat u de beslissing neemt om een eind te maken aan uw leven. Daarna zult u zien wat u zal doen. Maar neem deel aan de vasten van Daniel en u zal zien wat er zal gebeuren. Want uw leven zal getransformeerd worden van het water naar wijn. En de beste wijn van de wereld. U zult het zien. Dus beste vriend, beste vriendin, de vasten van Daniel is voor de transfiguratie, de transformatie van het leven. Van het leven van diegenen die dorstig zijn. Als u een persoon bent die geen dorst heeft naar God. U bent tevreden met het leven dat u leidt, vergeet het dan. Maar als u die persoon bent, zoals de profeet zei, hij zei zo. David zei, zeker, mijn ziel. David zei zo, mijn ziel verwacht alleen de Heere. Van hem komt mijn redding. Dus als David vandaag de dag zou leven in de wereld van vandaag de dag, dan zou hij hetzelfde zeggen. Mijn ziel verwacht de Heere. Alleen de levende God. Van hem komt mijn redding. Van de Heilige Geest komt onze redding, onze behoudenis. Door zijn heilige Zoon, de Heer Jezus Christus. Eenmaal u de Geest van God ontvangt, de Heilige Geest, dan ontvangt u het karakter van God. U ontvangt de visie die God wil dat u zult hebben. U ontvangt de houding. U zal beginnen te wandelen overeenkomstig de wil van God. Wie er echt naar verlangt om een leven te leiden waarin het onderscheid zichtbaar zal zijn. Want dat is het minimale dat God ons kan geven. Wanneer de persoon de geest van God heeft, dan dient uw leven anders te zijn ten opzichte van de andere mensen. Want alleen met de Heilige Geest zijn wij in staat om alle strijden, alle problemen, alle moeilijkheden te overwinnen. En zich vrij te houden, zich levend te houden, tot in de eeuwigheid. Dus de vasten van Daniel is voor de mensen die hongeren, die verlangen, die dorstig zijn naar gerechtigheid. Als dit niet uw geval is, vergeet dan wat ik heb gezegd. Goed, maar als u dorstig bent, als u verlangt naar gerechtigheid, wees dan welkom in de wereld van het geloof, in de wereld van het Koninkrijk van God. God zegen u en tot morgen in de naam van de Heer Jezus. Amen.